In de vorige aflevering hebben we Hop en Marnie verslagen in de Pokémon League Challenges, dingen hoe je het noemen wil. En in deze aflevering wordt Oleana helemaal para! Yo Nintendo fans, super tof dat je kijkt naar een gloednieuwe video op je favoriete Nintendo kanaal. En welkom bij deze Pokémon Water Only Challenge. En waarom zeg ik dat altijd verkeerd? Het is Water Pokémon Only Challenge. We waren er lekker aan het chillen, we waren bezig met de Pokémon League, we gingen Pokémon kampioen worden. En opeens is Leon verdwenen en... Nou ja, Oleana die doet stoer en we moeten de kont gaan schoppen van Oleana. En daarvoor moeten we naar de Rose Tower, maar er is één zo'n Choppy en die heeft de sleutel meegenomen. En dat is deze Choppy. Dus wij moeten eerst hem even een paar keer gaan verslaan met zijn bakkes. Met zijn stoere miauwt. Ja, daar weet Smeagoltje wel raad mee hoor jongens. Drain Punchy erop, hoppakeetje. En miauwt is gewoon keihard weg. Dan heeft hij ook nog een Durant. En daarvoor geldt hetzelfde recept. Een Drain Punchy erbovenop. Oh, oké. Nee, daarvoor geldt niet hetzelfde. Hetzelfde recept. Waarom doet deze ijzeren mier zo stoer tegen mij? Wil je liever een modderschot op je bakkes? Vind je dat fijner? Dat mag ook hoor. Doei, mazzel. Oké. Verslagen. Maar dat denk je dat hij op zou geven, maar nee hoor, dan gaat hij wegrennen. Moet ik hem nog twee keer verslaan. What up, Mawile? Hier heb je een modderschot op je bakkes. Die is vier keer super effective. Zo, dikke doei. Patrick gaat in ieder geval naar level 52. Onze wannabe zeester. Onze Toxapex. En dan doe ik de verkeerde move. Toen doe ik Mudshot. Nou ja, het werkt ook. Het is ook super effective. Helemaal top. Weet je wat? Doen we die gewoon nog een keer, want het werkt prima. Baba Excadrill. Ja, oké. Okay. Hebben we hem weer verslagen. En dan rent hij weer weg. Deze gozer, jongen. Gaat hij zich in een telefooncel verstoppen? Geef mij gewoon die sleutel die ik nodig heb dan. Alright, even een Drain Punchy op Ferroseed. Want dat is lekker heel erg effectief. Geef me eventjes lekker mijn HP terug. Dankjewel. Krijg wel weer pijn, want hij heeft ook Iron Barbs. Dat werkt hetzelfde als mijn Rocky Helmet. Oeh, Flash Cannon. Altijd wel een goede aanval. Maar ja, niet op mij. Kan ik hem ook even finishen met een Mudshot dan? Ja hoor, lekker. Krijg ik in ieder geval zelf geen damage. En dan de laatste. Laatste test voordat ik zijn sleutel mag stelen. Steelix. Drain Punch. Oké, okay, hij overleeft in ieder geval één keer. En gaat nu even met een drakenadem op mij schieten. Ik ben een pad en ik zit onder de zweren volgens mij. Dus jouw adem doet mij niet zo heel veel hoor, Steelix. Dikke doei, mazzel. En daar staan ze hoor, met z'n vierde. Oh ja, trouwens, de vraag van de dag is... Willen jullie een Nuzlocke Challenge? Want een Nuzlocke Challenge is super uitdagend. Lijkt me heel erg moeilijk. Ik ben benieuwd of jullie dat willen zien. En doe even sowieso even dat blauwe duimpje omhoog en abonneer op dit kanaal, man. Daar zou je me heel erg mee helpen. En dan gaat Pierce nu even een concert weggeven. En wij kunnen doorlopen naar Rose Tower. Oh, mijn Smeagol was nog geparalyzed. Daar had ik even niet op gelet, jongens. Nou, misschien kunnen we hem toch gewoon even pakken. Ik doe nu even een Bubble Beam. Ja, oké. Okay. Bye-bye, Durant. Davy Jones en Smeagol, beide een leveltje omhoog. Hoppakee, goed in de 50 al, lekker. Oh, dat was het al, je had alleen even zo... Hij had alleen maar zo'n ijzeren mier, lekker hoor. Nou, let's go. Rose Tower. We gaan omhoog met de lift, moeten even drie battles doen. En dit is de eerste, let's go. Een Bronzong en een Cuffant. Ik ben wel echt super blij dat mijn Seismitoad gewoon een fighting type move heeft geleerd, jongens. Anders zou dit echt een stuk moeilijker worden. Drain Punch is natuurlijk, dacht ik, super effective, maar niet op Bronzong. Oké, never mind. Ja, dit is ook niet super effective. Een body slam. Cuffin doet ook even strength op mij. Ja, iedereen gaat vol op mij. In dat geval ga ik even de HP van Cuffin stelen nu. Drain Punch. Ja hoor, het einde van Cuffin is alweer gekomen. Cuffin mag even zijn oogjes dicht doen en lekker gaan slapen. Doei! Thor gaat inmiddels ook naar level 49. Bijna iedereen is nu level 50. Alleen Thor en Jennifer zijn nog op 49. En Double gaat lekker door met zijn body slam die niet super effectief is. En nog een keer. Ja, ik heb net mijn aanval gemist. Potverdorie. Nou, laten we dan nog maar gewoon een keertje Drain Punch doen, hè. Is niet super effective. Maar ja, hey. We moeten toch wat kiezen. Dubbel, maak hem af met je body slam. Ah, hij overleeft het nog net. Maar ja, hij maakt het ons ook niet heel erg moeilijk, hoor. Moet ik wel toegeven. Hou maar op. Bye bye, Bronzong. En door naar de volgende battle. En die is tegen Mawile en Clang. Nou, laten we eerst maar eens even afrekenen met Mawile dan. Dat gaat altijd wel goed met een mutshotje. Daar maakt hij geen schijn van kans tegen. Dat Jennifer nu naar level 50 gaat. Hoppa. En Dubbel lekker vrolijk doorgaan met zijn body slam. Ja, Hop, die leert ook gewoon niet, hè? Kan je niet gewoon even je Cinderace pakken, Hop? Als je nou even je Cinderace pakt, dan verbrand je al die Steel-type Pokémon gewoon in één keer. Dan zijn we gelijk van het probleem af. Dan zou het toch even net lekker een tandje sneller gaan, jongens. Maar nee, hoor. Hij wil per se met Dubwool vechten. En als het een beetje tegen zit, is de Dubwool nu gewoon down. Oké, okay, zijn Dubwool overleeft het. Hij heeft geluk. Ik doe een Drain Punchy, zoals ik al de hele tijd doe. Want alleen dat is mijn super effective move tegen Steel-type Pokémon. En Clang is paralyzed dankzij Dubwool. Ja, mooi. En dan is het ook gelijk afgelopen met Clang. Hop,
Hoppa! En de derde battle is tegen Steelix en Stunfisk. En als we deze winnen, dan mogen we even de psychische Oleana gaan slopen. Man, daar heb ik ook wel zin in hoor. Hoppakee, mutshotje op Stunfisky. Hij blijft maar body slammen ook. Het schiet toch niet op, hop. Het schiet allemaal niet op. Stunfisk die sprint even lekker omhoog. Ja, dat houdt in dat ik Stunfisk niet kan raken, dus dan ga ik maar even volop Steelix zien. Ja, en Dubbel ook. Die haalt ook even 3 HP eraf. Nu ga ik de Stunfisk wel even slopen. Ik ben nu klaar met Stunfisk. Hoppakee. Dat is alvast 1 minder. Nu alleen nog even Steelixy. Hij heeft weer een grote bijdrage. Dankjewel, Body Slam. Dankjewel, Dubbel. Dankjewel, Hop. Lekker. Zouden we een Bubble Beam Steelix eigenlijk kunnen slopen? Eens even kijken. Bubble Beam. Ja, oké dan. Zo doen we dit. En daarmee gaat Reptile ook even naar 53. En dan zijn we klaar in deze toren. We zijn klaar in de lift. Nu naar de psychische, gestoorde, helemaal psycho Oleana. En dan begin ik even met Gyarados. Hallo, Oleana. Hoe gaat het vandaag met u? Gaat het nog een beetje goed met u? Of gaat het, Oké. Nou, zo te zien, je bent nog aardig chill op dit moment. Maar nu niet meer. Nou, kom maar op, Oleana. Ik verlos je graag uit je lijden, want het gaat niet helemaal goed met jou zo te zien. De volgende challenge met alleen maar water-Pokémon is dus Oleana. En deze Frostlass, die gaan we even kaart crunchen. Althans, Frostlass is wel even level 50. En die doet even Will-O-Wisp, wat betekent dat wij gewoon keihard burn zijn. Moet dat nou? Is dat nou echt nodig om mij te verbranden? Dat hoeft er nou niet per se van mij, hoor. Ik hou niet zo van verbranden. Oké, double team, helemaal goed. Alhoewel, dat kan er wel voor zorgen dat ik vaker ga missen. Maar nu raak ik in ieder geval. En Frostlass is weg. Dat is 1. En Smeagol, hoppakee, 54. En die wil Muddy Water leren. Muddy Water is wel beter dan Bubble Beam. Hij mist alleen soms. Maar ik denk dat ik het risico ga nemen. Ik ga het gewoon leren. Oké, nu dan. Salazzle. Laten we Muddy Water maar gelijk even proberen dan. Terwijl Salazzle voor Poison Gas gaat. Oleana probeert mij te vergiftigen, mij te verbranden, alles. Anyway, hier Muddy Water. Oeh, die doet pijn. Ja, ja. Als we hem raken, dan raken we hem ook echt goed. Terwijl Patrick naar level 53 gaat. En de volgende Pokémon wordt Serena. Serena is een haar, hè? Ja, ik kan me niet voorstellen dat Serena ooit een man is. Zij ziet er zo erg uit als een vrouwtjes-Pokémon dat ik niet kan geloven dat zij ooit een man kan zijn. Ze doet in ieder geval Acrobatics en dat doet me toch best wel veel pijn. Nou, ik ga Poison Jabben. Dat is als het goed is super effectief. Ja, kijk, lekker. En als we dat nog een keer doen, dan winnen we van Serena. Ja, maar Acrobatics doet wel pijn op zich, hoor. Maar goed, dit is voldoende. Serena is ook neer. Lekker. Level 50 Serena ook verslagen. Ja, dit gaat goed. Dit gaat lekker. Zolang je gewoon super effective moves hebt continu, dan komt het allemaal wel goed. Nu dan, Milotic. Daar hebben we ook super effective moves op, namelijk de Discharge van Thor. Go, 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 Lantern! Ah, Milotic. Wat een mooie Pokémon. Iemand van jullie zei dat Milotic een soort van Gyarados 2.0 was. En ja, zo te zien is Milotic toch best wel nice, ja. Milotic doet Aqua Ring. Dat betekent dat ze elke keer een klein beetje HP terugkrijgt. Het is niet heel veel, maar goed, oké. Ik snap het. Let's go. Nog een Discharge erbovenop. Oh, en nu Recover. Oké, je gaat volledig in de beschermende modus. Recover, dat restort de helft van je HP. Ja, en samen met Aqua Ring is dat wel sick. Ik ben benieuwd of Milotic ook nog een beetje aan gaat vallen. Of dat ik continu gewoon lekker moet blijven dischargen. Want dan kan het nog wel eens lang duren. Kijk, nu gaat hij Surf gebruiken. En Surf is sowieso wel een pijnlijke move. Maar gelukkig zijn we zelf ook een watertype. Dus doet het niet heel veel damage. Maar dit zou zomaar wel eens lang kunnen duren als hij heel vaak Recover gaat gebruiken. Ik hoop het niet. Ik hoop dat we gewoon op een gegeven moment Milotic kunnen verslaan. Nu is Milotic in ieder geval paralyzed. En Milotic gaat door met Surf. Helemaal top. Daar heb ik geen enkel probleem mee. Als het goed is, gaan we Milotic nu verslaan. Ja. Geen Recover. Hoppakee. Lekker. Het is inderdaad een soort van kruising tussen een Dragonair en een Gyarados, vind ik. Ja, Milotic. Ook qua looks. Terwijl Davy Jones nu naar leveltje 52 gaat. En we al aan zijn gekomen bij de laatste Pokémon van Oleana. Garbodor. En ondanks dat ik poisoned ben, ga ik toch lekker gewoon met Smeagol deze battle aan. Want Smeagol heeft die super effective moves tegen Garbodor. Namelijk Max Quake, als we zijn gedynamaxed. Ja, dit blijft een gigantisch grappige versie van Garbodor met gewoon speelgoedvliegtuig en een speelgoedbootje en blokken in hem. Zelfs een halve Clefairy zit erop. Ja, dit is sick. Maar let's go, Max Quake. Let's hit him, die Garbodor. Lekker, oké. We hebben 2 keer nodig. En als het allemaal een klein beetje goed gaat, dan betekent dit het einde van de psychisch gestoorde Oleana. Ja, terwijl Garbodor ook gewoon lekker Max Quake gaat doen. Maar dit zal wel het einde betekenen van de Garbodor. Toch, jongens. Hoppakee, level 52 Garbodor is down. Het is
klaar. Het is over en uit. En daarmee gaat Thor ook als laatste Pokémon naar level 50. Iedereen is level 50 of hoger nu. En hebben we deze battle van Oleanaatje gewonnen. Lekker! En dan krijgen we nu nog te zien waar Leon is. Die is namelijk bij Chairman Rose. Maar in de volgende aflevering mogen we terug naar de Pokémon kampioenschappen. Mogen we gaan proberen om Pokémon kampioen te worden. Ik heb daar zin in, jongens. Doe een blauw duimpje omhoog. Abonneer op dit kanaal voor meer Pokémon en Nintendo video's. Wil je mijn live zien gamen? Volg me op Twitch.tv/Rickatune. Dan zie ik je daar. Of gewoon bij de volgende video. Mazzel!